there for the rest of your life. Oké. Farming, moon farming. Prologie of zoiets. Dit is gaan we doen. We zitten hier dus vast hele ons hele leven. Okay. I am kidding. Of ik dit I'm allemaal ga sure laten you were zien. briefed on the reason you have to come to the moon, but such a long time in the spaceship might have caused you to forget, so you were sent here to build a colony for humans so that in the future we can populate and live on other planets and the moon. To accomplish this purpose you have to build a self-sustaining infrastructure that can manage the basic life support. You also need to collect enough resources such as food, water, oxygen and raw materials and store them. I know that you're only a farmer and most of the things I just talked about are not in your area of expertise, but you'll have all the resources at your disposal. You just have to go through the tedious task of mining them and processing them into useful materials. We also have some other bases from older expeditions with some useful Don't worry, the owning countries of other bases won't sue you for taking their stuff. In fact, they volunteered their bases for the sake of humanity. Finally, the most important part of your job, farming. You were selected because you were one of the best farmers on Earth. Now then, let's get started. So, for all humans to survive on the moon, you will need to have basic stuff like water, air, and food. Correct? For that reason, we need to cover those needs. We have an old base not far from here. You can use a rover near you to drive to that old base. Don't worry, you can drive as fast as you want. We don't have police radars here yet. Kijk, dat is goed. Geen politieradars. Oh. And you can press the T key to show the way. Goed. Kleine uitleg. Niet echt nodig. Nou, of ik alles zal laten zien, dat is nog maar de vraag. We hebben aardig wat te doen. De meeste dingen ken ik al een beetje. Onze rover ziet er mooi uit. Je kunt gewoon met je muis rond. Ja, ik zie mezelf niet zitten, maar dat is een bijzaak. Ja. Ik denk dat we ergens achter in het compartment zitten. Van daaruit onze rover rijden. Nou, de moon. Een hele hoop niks. Een hele hoop stenen. Onze maan. En we moeten dit gaan farmen voor eten, zuurstof. En nou ja, een beetje water geloof ik ook nog, hè. Nou, dat zijn de dingen die we nodig hebben. Vooral de zuurstof en water. Water is belangrijk, maar dan gaat het vrij snel. Zuurstof zie ik ook dat het vrij snel. Eten gaat wel goed, want we hebben gewoon natuurlijk dikke hamburgers en andere dingen gegeten van bepaalde merken. En we moeten nou naar Reach the Base. Nou, ik weet niet hoe sterk die rover is, maar tot nu toe een beetje langzamer. Nou, dus kijk eens, de basis. This is the old base from our last trip to the moon. Still, it is in good shape and you can find some nice stuff inside of it. Lekker. And yeah, I bet you are wondering why this Cybertruck is here. Nee. Well, one of the famous technical guys from Earth has a hobby of shooting different cars into space. Now, head inside and use the computer to contact me. Goed, wij gaan naar binnen. Met F komen we weer uit de auto. En de Cybertruck waar ze het over had. Oh, die staat daar. Nou, daar komen we later nog wel een keer op terug. Eerst naar binnen. En nou moeten we weer met haar praten. Glad to see that you've made it safely to the base. Here is some food, water and oxygen. They should keep you going for a while. First things first, you need to set up some basic life support systems. Let's start with the solar panel. Solar panels will absorb the sunlight,
Convert it into usable. You have to 3 things to keep in mind. When about number 1, always place solar panels where the sunlight can hit the glass panes, or else. Number 2, solar panel takes some time to collect enough energy to store in a battery, so be patient. You can. Number 3, solar panel has a storage compartment that is used to store batteries. 1. Come and talk to me when you're done, or do you want me to good luck? Goed, we hebben dus in ons inventaris een solopanel gekregen. En die moeten we dus even gaan plaatsen. De deuren open en dicht doen is heel belangrijk. Zonder dat zal ook de deur niet open gaan. Daar is de zon. Hier is een mooie heuvel. Ik vind dit een mooie heuvel. Tap, komen we erin. Rechtermuisknop, place. Denk zo. Ja, die staat mooi naar de zon. We kunnen hem open doen en dan komen hier de batterijen vanzelf verschijnen. Ja, nou, talk to the commander weer, hè. Oh, een hoge, verre jump. Die had ik eigenlijk dicht moeten doen. Airlock. Talk to the commander. Gaan we weer. Excellent. Now you need to build a water extraction machine. Do you know that there is water on the moon? If you don't believe me, check Wikipedia. By the way, do you know, why does water never laugh at jokes? It isn't a fan of dry humor. Oké, het is geen fan van droge humor. Enough jokes. Now on to building a water extraction machine. A water extraction machine will extract water from the moon. The water that is extracted contains dirt and other harmful materials, so it can't be used as it is. For now you need to keep 4 things in mind for water. Number 1, in order for them to work they need to be placed on the moon's surface. Number 2, just like solar panels, it takes some time for a water extraction machine to extract. Number 3, once water has been extracted, it will be stored in the storage compartment of the water extraction machine. Number 4, the water which is extracted is not usable, but I'll explain more about it. Now go and build that water extraction machine. Report back when you're done, or do you want me to good luck? Ondertussen lult ze heel veel en gebruiken wij water. En vuurstof en ja, het duurt lang. Ja, deze moet geplaatst worden op de Moon servers. Ja. Zullen we hem erbij plaatsen of zullen we hem hier neerzetten? Ik kan hem ook gewoon hier vooraan neerzetten, hoef ik niet ver te lopen. Toch? Place. Place. Nou, hij heeft 115 seconden nodig. Dan gaan we eens even kijken of deze al iets verder is. En kleine rotsjes. Shared class. Oh, we kunnen glas collecten. En de eerste batterij is zichtbaar. We hebben een batterij. Hartstikke mooi. Hij heeft 100 van 100. Dus hij kan volgens mij ook kapot gaan. En hij heeft nog 70 seconden om een nieuwe batterij aan te maken. Talk to the commander. Deze heeft nog ook 70. Zit nog niks in. Ook weer die deur open laten staan, hè. Zuurstof gebruiken we nou niet. Heel mooi. Great. While the machines produce the resources, you can build a water filtration plant. As I briefly mentioned before, the water from the water extraction machine, in order to make it drinkable and usable for farming, it needs to be filtered. That's where the water filtration plant comes in. One thing to keep in mind is that it needs to be placed inside a structure to work. I'll explain how to use this machine later. For now, go and place a water filtration. Come back and talk to me when you're done or you need a room. Good luck. Goed. Dus wat dingen plaatsen. Deze. En
in de hoek meer, denk ik. Nou, geplant. Good job. Next up is the oxygen extraction. Just like the water filtration machine, it needs to be placed inside a structure to work. Oxygen extraction machine will extract breathable oxygen. I'll teach you how to use this machine later. For now, place it and report back. For now, place it and report back. Hier. Goed. Now that you've placed the basic life support systems, you need to know how to use. The solar panel gives you batteries that can be used to power up different machines. You need batteries to power up water filtration and oxygen extraction machines. Both the machines have 2 storage compartments. In both the machines, first storage compartment is for dirty water and the second storage compartment is for batteries. After you have inserted the battery and dirty water, you can power up the machines. Each battery lasts only a while, and once it runs out the machine will power off. You can place multiple batteries in the battery compartment. Machines will automatically consume a battery when the current one runs out. The machines won't automatically power off when the conversion is complete. Oeh, dat is jammer. You should check up on them from time to time to ensure that you make the most of your batteries. Collect 4 drinkable water bottles and 4 oxygen tanks, then report back to me. Oké. Good luck. Dank u. Nou, ook weer een uitleg. We hebben een batterij en die kan dan in het batterijcompartment. Als we hem aanzetten, moeten we dus opletten dat die water niet alles gebruikt. Kijk, nou ga ik de deur wel dicht doen. Denk er wel aan. Eerst deze weg hebben. Ja. Kijken of wij water hebben. We hebben D-water. Dirty water. 1 keer D-water. Ja, eens kijken of we ook nog een batterijtje hebben. Oeh, 2 batterijen. Kijk, hieronder staat er 2. Dus 2 batterijen. We kunnen hem ook splitten en dan hebben we 2 batterijen naast elkaar. Maar ze kunnen bij elkaar. Deze heeft nog 100 seconden nodig. Dus we hebben wat tijd nodig om alles een beetje te krijgen. Goed. Gooi 1 daarin, 1 daarin. Dan aan. Oh, dat gaat nog vrij snel. En die hier ook hetzelfde. Er zit al een batterij in, dus. Nou, dan gaan we ook. Die gaat ook vrij snel. Gaan we eens kijken hoeveel we daarvan krijgen. We hebben nog 4 water erin. Glas bij ons. 1 batterij, die kan ook wel. Nou ja, die houden we bij ons. We gaan gewoon nog even kijken of wij nog wat batterijen extra kunnen vinden. Ik kan geen extra zonnepanelen maken op dit moment. Ik kan eigenlijk helemaal nog niks maken op dit moment. Deze heeft nog 8 seconden nodig. Nou, daar kunnen we rustig even op wachten. En dan geeft hij ons waarschijnlijk weer een nieuwe batterij. Kijk, weer een batterij. Dan gaan we bij die andere neer. En 1 water. Goed, hebben we nu 2 batterijen. En 1 water. Water is dus goed voor water. En voor zuurstof. Deuren open, deuren dicht, deuren open, deuren dicht. Oh, kijk eens hier. 4 oxygen. En turn off. 4 water. Heb je die ook uitgezet? Nee. En we gaan weer kijken bij de... You are almost settled in.
Mooi. Just one more thing and you will have the basic life support systems up and running. Next up is the farming stations. This is the main reason for you being sent here. Let's get to planting some seeds. Don't try to smoke or eat them. They are for. I hope you've eaten as much meat as you could before coming here, because the only stuff you will be eating here are vegetables. I don't know, are you vegetarian or not, but from now, you will need to become one, to survive here. Let's just hope you don't die from that. The temperature of the moon is too cold for farming, so, just like other machines, this one also needs to be placed inside a structure to work. They are very simple to use. All you need to do is to select a plant that you want to farm, then add sufficient water, and harvest the plant when it's done. Now go, place 3 farming pots and harvest at least 1 plant. Come back and talk to me when you're done. Nou, 3 farming pots. Iets. Oh, we hebben een heleboel farming pot. 3 keer. En met 1 kunnen wij nou zetten. Kon die daar niet staan? Oh, kom maar. Nou, schijnbaar kunnen we hem daar niet neerzetten. Maar wel hier. We zetten hem er gewoon naast, hoor. F. Beat. Ja, hoe het er weer uitkomt, weet ik niet. Water met 2 water. D-water. We moeten meer water hebben. Dus de D-water gaat hierin. En 1 batterijtje. Erom. Dat we nog even wat water erbij krijgen. Want we hebben wel wat water, maar niet genoeg water. Kijk, hij heeft weer water nodig. We hebben sowieso 4 water nodig. 3. Sla. En berries. En dan heb ik nog 2 water zelf over. Of hebben we 4 water. Dat is goed. Harvest. Oh, 1 keer is goed. Talk to the commander. You seem tired. Get some rest. Here is a bed, place it and go to sleep. We'll start when you have had some rest. Hey. Ja, bed. Place. Die hier neerzetten dan. Bed. Game saved. Dat is mooi. En die hebben allemaal water nodig, maar ik heb ook water nodig. Wou ik zeggen. Oxygen. En we zitten weer vol. It seems you are well rested. Oh, dat is snel. Let's pick up where we left off, shall we? Good. Now you have basic life support system working. Now, let's get you out on the moon. There is a Chinese storage base not far from here. Chinese have been super helpful with their storage bases, they are the best in this business. ILL mark it on your display. You'll find new seeds and more build parts there that will help you in your endeavor. I'll contact you once you reach the base. You don't need to head over there right away, you can take your time and farm a bit more if you want. Goed, nou, dit is Moon Farming. We moeten dus daarheen, 1003.
1320 meter die kant op. Ja, dat ga ik zeker doen, maar wel de volgende keer. Kijk, we hebben dus daar een beet, carrot en beet, glas. Oxygen, komt die daar nog bij? Ja, die kan daar nog bij. Goed, ik ga even zorgen dat wij wat meer water krijgen. Ik heb hier water. We hebben wat te eten, denk ik. Ja, eten. En we zitten... Oh, die gooit ook water. Dat is mooi om te weten. Dan kunnen we de bieten even wegdoen. Ik ga even zorgen dat wij wat meer water en zuurstof hier krijgen. En... Oh. Zodat wij straks wat meer... meer kunnen doen. Want ik zie dat wij hier heel veel water gebruiken. Dus ja. De volgende keer gaan wij dus door hiermee. Zullen wij zien wat wij ja, kunnen vinden. Mensen, heel erg bedankt voor het kijken. Wil je nou, heb je vragen, heb je opmerkingen? Ben je nog niet geabonneerd? Ook allemaal kan hieronder en alles duidelijk hieronder. Onder in de beschrijving. En wij zien het de volgende keer wel weer. Mensen, heel erg bedankt. En hopelijk tot later. Moi moi.